Geachte prijzes, gedeputeerde, collega's, statenleden, insprekers en u op de bühne en toes achter het kijkscherm. Hier staan we dan, achter het wabbeltuffelke in ons gouvernement, kallen in ons moedertaal. Die is een heel serieus vergadering. En dat ook nog op vrijdag de 13e. Nog niet zo lang geleden hadden we dit niet voor mogelijk gehouden. Maar nu is het dan toch zoiets. Want vandaag is een van de agendapunten het uitvoeringsprogramma van de Limburgse taal samen voor het Limburgs 2024-2027. En wat betreft het motto heb ik een vraagje voor die deputeerde. Heeft er dit thema afgekeken van onze enigste Limburgse eredivisieclub? Want die voert toch al vele jaren de slogan samen naar voren. Vrijwillige deputeerden en de betrokken ambtenaren onnigen ver in de vod steken. Voor de wijze wie ze de oproep van de staten ambitieus hebben opgepakt. Als BBB hebben we niet gedacht dat dit nu al hier zou liggen. Dus nog een keer de complimenten. Het is nu 28 jaar geleden dat hier in dezezelfde zaal onze voorgangers, statenleden, unaniem hebben besloten om onze Limburgse taal te erkennen. Nog een lobby in Den Haag verklaarde de regering, en dat was toen het kabinet Kok 1, op 20 februari 1997 dat de regels van het handvest ook van toepassing zouden zijn op het Limburgs. Sinds dat moment geniet het Limburgs de erkenning als officiële streektaal van een minderheid in Europa. In dat kader verplicht de overheid om zich sterk te maken voor het behoud van de betreffende taal. Daarbij wordt dat handvest een aantal niveaus onderscheiden. Zo vereist deel 3 een actief en financieel optreden van de overheid om de taal te ondersteunen, terwijl deel 2 van het handvest zich slechts beperkt tot het formaliseren van een meer algemene waardering voor de taal.